Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds. In deze derde en laatste uitzending van Venray van Toen over de psychiatrische inrichting Sint Anna gaan we terug naar eind jaren 50. Sint Anna heeft zich dan nagenoeg hersteld van het oorlogsgebeuren. Daarnaast is het 50 jaar geleden dat de Zusters van Liefde zich gevestigd hebben in Venray. Er breekt een periode aan van uitbreiding en vernieuwing. Kijkt u mee naar mooie beelden van een nog bloeiend Sint Anna. Na de oorlog is er veel gesloopt en gebouwd op Sint Anna. Zo wordt in 1959 het oude paviljoen Sint Pieter gesloopt voor nieuwbouw. Gemeentearbeiders Sjefke Jansen en Jacob Hermsen halen het puin op. Het puin wordt gebruikt voor de wegenopbouw in Venray. De zusters uit Noordwijkerhout op bezoek in Venray. Ze zijn vooral geïnteresseerd in de laatste ontwikkelingen binnen Sint Anna. De eerste werkzaamheden voor een nieuwe feestzaal en restaurant zijn dan reeds in volle gang. Wanneer in de winter van 1959 de eerste sneeuw valt, vermaken de zusters zich weer opperbest. Op de achtergrond zien we de contouren van de nieuwe feestzaal. Door de weersomstandigheden ligt het werk natuurlijk stil. Wanneer de lente in 1960 aanbreekt, verschijnt er plotseling een losgebroken hert in de tuin van het paviljoen Sint Bernhard. Met man en macht wordt het dier uiteindelijk gevangen. In 1960 wordt de eerste therapieruimte officieel geopend. De Venrayse Harmonie is uitgenodigd voor muzikale ondersteuning. Het houten gebouw krijgt de naam het Boshuis. Na een korte toespraak van pater Ammerlaan vertrekt het gezelschap onder begeleiding van de Venrayse Harmonie. Zuster Simons en pater Ammerlaan praten nog even na over de feestelijke opening. In 1960 startte op Sint Anna een aantal renovatieprojecten, onder andere de renovatie van de toren van het hoofdgebouw. Daarnaast start men met de bouw van een nieuwe timmerwerkplaats. Ook de grote schoorsteen van het ketelhuis wordt onder handen genomen. Nog een snelle blik in de mangelkamer van de nieuwe wasserij. Inmiddels is de nieuwe feestzaal ook gereed. Met trots wordt onder de naam Met gedanste balschoentjes de eerste revue gepresenteerd in het prachtige gebouw. Al snel krijgt het gebouw met al zijn faciliteiten een nieuwe naam,
de Schouwburg van Sint Anna. ...1961 is een bijzonder en gedenkwaardig jaar voor Sint Anna. Velen zijn uitgenodigd voor de presentatie van het jubileumboek met als titel Een halve eeuw Sint Anna Venray. Of Toon Vermeulen en oud-burgemeester Jansen een exemplaar gekocht of cadeau gekregen hebben, is onduidelijk.
Voor de officiële opening van de al in gebruik genomen schouwburg zijn talrijke genodigden en notabelen uitgenodigd. Burgemeester Kusters, de nieuwe burgemeester van Venray en secretaris Henk Vost geven eveneens acte présence. De Limburgse gouverneur Charles van Rooij wordt eveneens verwelkomd. Langzaam maar zeker verzamelen de vele gasten zich bij de versierde schouwburg. Na alle officiële gebeurtenissen maakt de aanwezige harmonie nog een feestronde met enkele zusters en bewoners. Bij een zo'n mooi jaar, 50 jaar historie Sint Anna en een nieuwe schouwburg, hoort natuurlijk ook weer een reunie. Ook nu worden de oudgedienden door de zusters van liefde met veel enthousiasme ontvangen. Deze keer is de happening natuurlijk gepland in de nieuwe schouwburg. Na een mooie en gezellige dag wordt er nog snel een groepsfoto gemaakt op het terras bij het restaurant. Na 1961 is er bijna niet meer gefilmd op Sint Anna. In 1978 maakten enkele medewerkers deze laatste beeldreportage van de voormalige psychiatrische inrichting voor vrouwen in Venray.
Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit Fonds.